olé, olé, olé. Ik mag gaan rijden naar de zee. Oh ja, ja, eigenlijk inderdaad. Je hebt nog gelijk ook. Goedemorgen, deze morgen. Om 9:10 toch eindelijk naar Hoofddorp rijden, want we hebben zussendag. En ik heb geen idee hoe of wat, want mijn zusje doet het dit keer. Weer. En ik zat al in de auto. Toen bleek dat de ruitenwissers niet voldoende waren om het ijs weg te krijgen. Want soms lukt dat wel eens. Maar goed, ik de auto een beetje proberen ijsvrij te krijgen. Toen wou ik bijna gaan rijden en toen kwam ik erachter dat ik de pannenkoeken die ik gisteravond gebakken had vergeten was en een blikje cola. Dus ik weer naar boven, pannenkoeken klaargemaakt, cola gepakt en nu dus weer gaan zitten. Dus als het goed is, kan ik nu eindelijk toch gaan rijden. Inmiddels eventjes gewisseld. We gaan ergens naartoe rijden, helemaal binnendoor. Ik heb nog geen idee waar, maar mijn zusje is nu even aan het tanken voor mij. Ik heb er altijd zo'n hekel aan. Ik kan het wel, maar ik vind het gewoon heel vervelend. Dus mijn zusje tankt even en dan rijdt ze dus zelf verder. Ik wou alleen graag naar een bemand tankstation, maar dat wordt hem dus even niet. Tenminste, dit was de eerste die we tegenkwamen en ik weet niet waar de volgende zit. En aangezien de streepjes aardig aan het verdwijnen waren, de streepjes van hoeveel er nog in de tank zit, hebben we toch maar besloten om hier in ieder geval te tanken. En dan kunnen we er altijd dadelijk alsnog eventjes af. Hij staat op zijn hoogste, dat wel. Het is hier zo wit, het lijkt wel of het gesneeuwd heeft, maar het is gewoon van de vrieskou. Ja, hij staat op zijn hoogste. Ik hou hem altijd op zijn hoogste. Dus, okay. Het is echt gewoon helemaal wit. Geef ik mijn zusje een overzichtbril. Over 400 meter, neem op de rotonde de tweede afslag en rijd door op de Diependaalse Laan. Krijgt ze een heel raar kleurtje. Ja, wat blijkt nou? Heb ik die nachtbril gegeven die ze me ooit heeft gegeven. Deze moet ze hebben. Kijken of dat een stukje beter gaat dan. Ja. Wat had je nou gezegd? Ik vroeg, had ik al gezegd dat we de fluisterboot definitief laten varen. Nee, je had het nog niet gezegd trouwens. De eerste afslag en rijdt door op de vaartweg de N377. Gezien het feit dat het gewoon heel koud is, lijkt ons dat niet zo heel goed. Nee. Ondertussen al heel wat mooie wegen gezien binnendoor. Het is nu nog iets meer dan een half uur en ik heb nog steeds geen flauw idee. We zitten inmiddels bijna in Coevorden, geloof ik, hè? Ja, klopt. Dus ik heb echt geen flauw idee, nog steeds niet. Nou, we zijn bijna in Emmen. Het is nog 13 minuten. 10 kilometer nu ineens. Net soms is er 7 volgens mij. Maar goed, in ieder geval, ik kan me niet voorstellen dat we nu nog naar Dierenpark Emma gaan. Maar goed, Wildlands heet het tegenwoordig natuurlijk, maar wie weet. Het is op dit moment het enige wat ik een klein beetje zou kunnen bedenken. Maar ik wacht het nog een... nu zaten we 7 minuten, 5,9 kilometer. Nou snap ik hem helemaal niet meer. Ik ook niet, maar Drenthe is sowieso een mooie provincie hoor. Ja, nee, dat zeg ik ook niet. Er is niet veel meer te zien. Maar goed, Emma is het enige wat ik kan bedenken. Maar goed, we gaan het zo zien. We gaan alvast eventjes voorproeven. Ja, precies. Maar dat slapen toch niet, neem ik aan. Hè? Okay. Want je zegt, het is precies wat je zegt. Een bal moet om... Nee, dat slapen niet inderdaad. Nee, precies. Nou, oké, gezellig. We gaan voorproeven op Park Zandoer. Ik vind het ontzettend leuk. Ik vind het alleen een vage actie. Sla linksaf om op de Zandoer dreef te blijven. En sla linksaf om op de Zandoer dreef te blijven. Ik weet het niet. Want ze gaat er maandag natuurlijk slapen met Arne, hè, tot en met vrijdag. En ik en mijn moeder komen woensdag langs. Dus het is een beetje een vage actie. Ik vind het wel leuk. We gaan vast voorproeven. Oké.
Ja, ik denk wel dat je kan lunchen. Nou, ik weet denk het wel zeker. Ik denk het ook wel. Ja, ik ben heel benieuwd. Je hebt het 4 keer gezegd. Wat heb ik 4 keer onderweg gezegd? Onderweg. Ah, misschien gaan we wel naar Park Sandoor. Nee, ik heb Park Sandoor, heb ik dat genoemd? Of nou, of naar dat park waar jullie naartoe gaan. God, hier is ook dat park waar jullie naartoe gaan in de buurt. Nee, alleen de provincie. Ik heb hier niet aan gedacht. Nee, dat we een ene keer. Nou, leuk. Oh, geweldig. Ja. De plaza, nou ja, daar is de plaza dan denk ik, want dit is niet overdekt. Nee, dat is... Het is, het is anders inderdaad, maar het zou vast heel leuk kunnen zijn hoor. Je gaat je hier vast wel vermaken volgende week. Dat weet ik zeker. Nee, maar ik had echt zoiets van, ja, dat kan ik me toch niet voorstellen. Nee, nou ja, inderdaad, ik wou dus eerst naar Zandvoort, maar ik denk, nou weet je... Ja, precies. Ik zeg, weet je wat? Ja. Dan laten we dit gaan doen. Ja, precies. Maar het is wel redelijk in de buurt van de Hutteheugd ook. Want ik kwam er niet zo lang geleden tegen. Nee, dus als we het nou echt hier niet uit kunnen houden, dan gaan we even door naar de Hutteheugd. Ja, want dan heb je echt een Centerparks gevoel natuurlijk. Ja, maar ik denk dat je dat hier ook wel gaat krijgen. Wie weet. Het is weer eens wat anders in ieder geval. Ja, hier is inderdaad het zwembad. Een normale supermarkt? Ja, het is... Het lijkt een beetje Centerparks al op deze manier. Het is, nog niet, het is wat anders, maar het lijkt er wel een beetje zo op, hè? Ja. Die palmboompjes en zo. Ja, precies. Even poelen, nou ja, volgens onze eigen manier dan. We weten allebei de regels niet exact, dus houden onze eigen regels aan. Maar als je het er samen maar over eens bent, hè Daan? Leuk, een vogelkooi in het midden. Ja, geloof ik wel, hè? Ja. Al is het natuurlijk nog leuker als ze gewoon vrij mogen, maar... Het is wel leuk gedaan, inderdaad. Helemaal tot bovenin. Ik denk dat het nu al ongeveer een half uur is. Past wel. Vanwege de maagverkleining, voor degenen die het niet meer begrijpen, hè dan? Ja, precies. Nou, het verhuurgedeelte. Hè? Het ijs ligt op het water ongeveer. Ja. En dat zijn dus allemaal huisjes daar zo. Het zijn net gewoon echte woningen. Je schijnt er ook te kunnen gaan wonen definitief, maar
Tenminste, woonpark van Doersond, hè? Daar zijn nu wat kinderspeeltoestellen. Mm-hmm. Aan deze kant, dus... Je kan daar ook skelters huren. Terwijl Danielle bijna door de brug zakt. Dan gaan we even het uitzicht over het water laten zien. Danielle had al een heleboel watervogels bij elkaar gezien daar. Ja, ik denk meeuwen met name en eenden of zo. Ja. Denk ik hoor. Ja, dit ziet eruit als een heleboel meeuwen met wat eenden dan wel meerkoeten. Ja. Dan voor de grap een toetje voor twee bestellen. Een toetje voor twee bestellen? Wanneer vanavond? Ja. Nee, dat vind ik niet nodig. Nee, we lopen een beetje te geiten, want we dachten net iemand dat wij een koppel waren waarschijnlijk. Nou, dat zijn we natuurlijk niet. We zijn gewoon hier op zussendag. Maar goed, we zijn al eerder voor een koppel aangezien. In het zwembad vorige keer. Dus wat dat betreft vinden we altijd wel lachen, hè Daan? Ik kan het altijd wel hebben hoor. Ik vind het wel grappig, zolang we zelf de waarheid maar weten, hè? Allebei getrouwd met een man. Dus wat dat betreft wel een andere man, dat dan weer wel. Ja, nu dan niet. Nee, ik denk niet dat de fluisterboot hier nu vaart op het ijs, nee. Maar allemaal rietkragen, er zou inderdaad zomaar eens een keer een baardmannetje kunnen zitten. Ik denk alleen niet nu. Ik denk dat dit niet het seizoen is voor de baardmannetjes. Maar dat weet ik niet helemaal uit mijn hoofd zeker. En daar zit een kinderboerderij, hè, zei je. Oh, dat is de kinderboerderij. Nou, ja. Wat zei jij dan net? Ik dacht speeltuin, maar okay. Nee, is kinderboerderij inderdaad. Ja, en welk huisje kreeg je nou? 268? 268, ja. En waar zijn we nu? Want kijk jij nog enigszins naar de dingen? Nee, ik heb even geen oriëntatie nog hier, hoor. Nee, maar het is ook heel anders, zeg ik, als we gewend zijn. Ja. Ander soort bungalows, maar ook helemaal gekoppeld door de brug, helemaal schiereilandjes. En alles is vrijstaand, en dat vind ik wel heel mooi. Ja. Dus je kan gaan housen wat je wil zonder de buren lastig te vallen. Hè? Ja, zit bij 211. Oké, dus we zitten al wel in 200. Oké. Of dat heel veel. En dan gaat een vrouwtje gaat erachteraan, dus een vrouwtjespauw. Maak ze al biggetjes daar binnen. Oh, ik moet even naar binnen. Ja? Ja. Dat is goed hoor. Denk ik. Ja, want dit ziet er een beetje gesloten uit. Oh, kijk. Aha, zo werkt dat dus. Schapen en allemaal vogeltjes daar zo in de hoek in het zand. We nemen zandbaden, de musjes. En een ponytje. Ja, grappig. Geiten, hè? En die pony wou wel een hapje jas hebben. Ja. Nou, kom je ook even kijken. Oh, pokkie. Ja, geitje, denk ik. En het wemelt van de musjes op de grond. Oh, daar loopt het varkentje ook nog. Oké. En de pauw. Zit hier ook ineens. De kalkoen. Oh nee, dat is een kip trouwens. Een grote kip. Ja, daar komt de kalkoen ook. Denk ik al. Ik weet niet of het kalkoen is. Was hij nieuwsgierig? Ja. In, Oh, zo'n lief mini-konijntje. Ah, zijn wel hele kleintjes inderdaad. Ik denk nog een beetje jong ook, zo te zien. Ja. Als ze het formaat van de moeder krijgen, dan hebben ze nog even te roeien. Oh. Nou, ze komen op een ander eiland te zitten, zo te zien. Want we gaan van 2.11 tot en met 2.33. Of moesten ze daar nog rechtdoor gewoon dan? Want we zijn natuurlijk de kinderboerderij opgegaan. Hier zo, maar misschien dat je eigenlijk nog rechtdoor moest of zo. Dat je dan nog... Nou, we kunnen ook even teruglopen. Hier loopt iemand van Centerpark. mijn man en ik komen weer maandag naartoe. Ja. Ik denk, dan gaan we kijken waar ons bungalow zit, maar we kunnen niet vinden. En welke... We hadden voorkeursnummer 268. Dat is de hoofdweg? Ja.
En er staan bordjes bij de ingang met welk nummertje. Oké. En daar gaan jullie wonen of daar gaan jullie nee, op vakantie? Nee, op vakantie, ja. Oké. Okay. En er staan gewoon bordjes en er staan de nummertjes staan erop. Oké. Okay. Die brug? Ja. Ja, toen mochten we een rondje om de rotonde gaan maken, want volgens mij loopt er hier echt nergens een weg verder naar de andere kant. We zagen vanaf die brug, zag ik wel nog een andere brug. Maar die is niet hier. Ah, oké. Okay. Nou, dan lopen we gewoon terug, hè? Vind je ook niet? Ja. Ja, en dan pak je een keu en dan breekt er een stukje af. Dat schiet echt lekker op zo, ja. Jongen, jongen. Maar je 2 euro was dus niet vals in ieder geval, want hier pakt hij het wel gewoon. Ja. Even een herkansing van de net, hè? Ja. Er zitten inderdaad 2 witte ballen in, dus dan was het toch een witte bal die net. Wat zei je? Oh, het lijkt echt net water als je zo zit. Daarachter zit wel wat water trouwens, hè, geloof ik. Hierachter ligt dus een beetje het golf. Het is niet helemaal duidelijk meer, want het wordt al wat donkerder. Maar we zitten in het pizza pannenkoekenrestaurant. Het heet dus ook Pipa's. En ineens viel er net het kwartje van pizza en pannenkoeken. Vandaar dus. En ik ga voor de pannenkoek. En jij? Voor de pizza? Ik denk het wel. Oké. Okay. Hele vlotte bediening. Echt heel vlot. Niet sarcastisch, echt heel vlot. En jij hebt de pizza pannenkoek dus, hè? Nee, gewoon een pizza. Ja. Ja. En ik pannenkoek met suiker. Lekker. Na een heerlijke avondmaaltijd, zoals jullie net konden zien, zitten we nu weer in de auto en het is 17:56. Hè? Geen 18:56. Maar min 2, oké, hij zat nog net op min 1. Maar het is in ieder geval gevoelig koud op dit moment. Maar op naar Hoofddorp. Waarom nou op een gewone door de weekse zaterdagavond om net kwart over 7 in één keer
file, doe even gewoon mensen. Ja, misschien weer werkzaamheden of zo. Dat, of een ongeluk gebeurt, ik weet het niet. Maar dit schiet natuurlijk niet op deze manier. Want we lagen zo lekker op tempo. Ja. En het lijkt erop dat we het gaan redden zonder navigatie goed te rijden in één keer. Hè? Want zelfs met navigatie rijden wij meestal nog verkeerd. Ja. Dat hebben we dan weer heel erg sterk van onze moeder overgenomen. Hè? Ja, die het ook van elkaar krijgt. Dus, het lijkt erop dat we toch zonder navigatie... Maar we zijn nog niet in Hoofddorp, hè? Nee. Laten we niet te vroeg juichen. Nee, precies. Maar laten we eerst maar eens hopen dat dit niet te lang gaat duren. Want dit schiet niet op deze manier natuurlijk. Nee, voor het beeldhoud. En dan kom je terug en dan zeg je... Hallokidoki. En dan krijg je geen reactie. Nee, maar dan staat tegen de computer te praten geloof ik. Ah, kijk. Hey. Aha. Dit drie musketiertjes zijn weer compleet. Wacht even, mijn buik. Ja. Nee, wat is dat met je buik? Er is niks mis met je buik, maar we zitten hier met een... Maar zat je met die blote buik? Oh, maar sexy. Maar we zitten hier met een probleempje, wat inmiddels al een beetje is opgelost, hè? Ja. Nee, Danielle die zou mij naar Den Haag brengen. Want de verbindingen voor de trein, dat lukte allemaal niet. Was met een bus en zo, wat zei je dan? De verbinding werd verbroken, zeg. Ja, precies. Maar... dat ging dus niet. Dus dan zou na de mol zou Danielle mij thuis brengen. En dan brengt Paul, of in dit geval wij samen, dan hun weer terug naar Hoofddorp. Dus en dan gaan we daarna natuurlijk weer naar Den Haag zelf. Dat duurt toch? Maar we hebben dus alle drie hadden we wat gedronken. En Dani begon met 0,7. Terwijl ze 0,2 mag hebben, ook als beginner. Zullen we eens kijken of die op 0,2. Dus als het goed is, hoe lang hebben we nu gewacht? Een flinke tijd. Nou, dat moet wel normaal. Nu moet je goed zijn in principe. Dus 0,2 of 0,1. We zakken gemiddeld een... Hè? Hij warmt op. We gaan een tiende, zakken we ongeveer per 10 minuten. Zakken we een tiende. Ja. 0,3 nog steeds. Ja, de theorie gaat niet meer op. Nee. Nou, dan is het toch nog even wachten geblazen. Maar wat zijn blazen. We... wachten geblazen. Maar Daan, wat ben jij genadig weggekomen een aantal keer. Zeg, nu je dit weet en met die alcohol testen. Want je had nooit zo'n tester natuurlijk. Nee, dus je wist het gewoon niet in het begin. Achteraf ben ik heel vaak goed weggekomen. Ja, absoluut. Maar goed, we gaan nog eventjes rustig afwachten. Ja. In geval van nood kan ik het wel doen nu met 0,2. Maar ik heb met mezelf natuurlijk afgesproken om echt niet te rijden als ik wat alcohol op heb. Dus in principe wachten we gewoon op die 1/10 punt van jou tot hij eraf is. Wat ging jij? Jij gaat ook even kijken voor de grap, Arne. Ik ben een astmatische ijsbeer. Een astmatische ijsbeer? Ja, zo. Kijk, 0,0. Ja. Ik ben weer nuchter. Ja, precies. Alleen heb jij geen rijbewijs. Dat is het enige nadeel. Dat voel ik me wel net. Ja, precies. Maar dat is het enige nadeel dat jij geen rijbewijs hebt, hè? Nou. Ga je gelijk toch nog een keer kijken? Ja, hij moet elk moment kan hij naar de 0,2 gaan. Maar we waren natuurlijk een uur geleden was het begonnen. Ja. Elk een uurtje is hij weg. Een uurtje. Afgebroken. Olé, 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 olé. Ja, 0,2. Ik mag gaan rijden. Ik mag gaan rijden. Olé, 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 olé. Ik mag gaan rijden naar de zee. Oh ja, ja, eigenlijk inderdaad. Je hebt nog gelijk ook. En wat doe je als je pas om 10:50 terug bent? Dan doe je twee verschillende zakjes... voer op een groot bord en laat je de katten lekker zelf uitzoeken. Voor een keertje kan dat wel weer eens. En jij krijgt je koekje Wilma, uiteraard. En nu slapen. En pas over een flink aantal uur de vlog online zetten. Het is inmiddels zondag natuurlijk officieel. Maar gevoelsmatig is het nog zaterdag. Dus zou ik zeggen dat ik hem morgen plaats. Ik ga in ieder geval eerst slapen. Ik zou zeggen, laters.